heel goedemiddag, Nele. En ook Hans de Greeve van Plan België. Goedemiddag. Fijn dat jullie erbij zijn. Zeg, nog niet zo heel lang terug, hè? Nee, zaterdagmorgen zijn we teruggekomen. We hebben een heel intensieve reis achter de rug. Ja, want het was geen vakantie, hè, voor de duidelijkheid. Nee, zeker niet. Dus we zijn met een aantal commissieleden van de Commissie Buitenlandse Zaken, collega's van andere partijen ook, samen met Plan België naar Cambodja gereisd om daar te gaan kijken hoe het onderwijssysteem in elkaar zit. We hebben daar ook heel wat gesprekken gehad met de minister, met administratie, met NGO's. En op die manier heb ik een totaalbeeld proberen te krijgen, maar we hebben ook heel wat bezoeken gedaan aan scholen. Ja, en hoe viel dat mee? Was er een schok, de scholen daar ten opzichte van hier? Wel, er is een enorm verschil. Cambodja is eigenlijk een land, voor die mensen die de geschiedenis niet kennen, maar in de jaren 70 heeft het land afgerekend met Pol Pot, het extreem communisme. En daar zijn enorm veel mensen gestorven omdat ze gewoon zijn uitgemoord. Ja. De intellectuelen van de samenleving. En eigenlijk is Cambodja een land dat 30 jaar geleden van een nieuw nulpunt is moeten vertrekken. En dat voel je in een land. Maar dat wil ook zeggen dat er groei is en dat er heel veel hoop is. En dat hebben we daar ook gezien. Ja, want Hans, waarom neemt Plan België politici mee naar Cambodja? Ja, dat is een goede vraag natuurlijk. Hè. Maar Plan België is, wij zijn in de eerste instantie waarschijnlijk bekend omwille van het werk dat wij doen in de landen zelf, met programma's en projecten rond onderwijs of ook rond andere zaken, zoals gezondheidszorg. Maar wij hebben ook een soort politieke werking in België, waarbij dat we proberen om de Belgische politici te overtuigen van de onderwerpen die wij belangrijk vinden, zoals bijvoorbeeld onderwijs. En in het kader daarvan hebben we eigenlijk deze reis georganiseerd, omdat we zien dat er eigenlijk relatief weinig gesproken wordt over onderwijs in ontwikkelingssamenwerking, bijvoorbeeld in het parlement. Wij vonden het nodig om mensen met hun eigen ogen eens te laten zien hoe belangrijk dat onderwijs is. Hoe belangrijk dat onderwijs is voor de ontwikkeling van een land. Om te proberen in de volgende 5 jaar, we hebben nu 5 jaar lang dat we rustig kunnen werken aan een nieuwe legislatuur. En wij hopen de volgende 5 jaar lang met die mensen die dat nu met hun eigen ogen gezien hebben, met hen samen te kunnen werken, dat België meer zou doen voor onderwijs in ontwikkelingssamenwerking. Ja. Dus jullie hebben onder andere Nele meegenomen. En Nele, dan is het nu jouw missie om je collega's in het parlement te overtuigen? Ja, maar ik denk dat de collega's, het stond ook in de beleidsbrief van Alexander De Croo, dat er zou geïnvesteerd worden in onderwijs. Wat ik vooral meeneem is, en dat is een van de uitdagingen waar Cambodja voor staat en waar waarschijnlijk ook wel in een aantal andere landen dat ook belangrijk is dat de rol van onderwijs essentieel is. Ik denk dat vorige week hier in de media was de sweatshops, de fabrieken eigenlijk waar mensen 12 uur lang in niet zo goede omstandigheden textiel moeten maken. En als je daar van onderuit gaat bekijken wat daarin belangrijk is, dat onderwijs daarin het verschil kan maken. En welk verschil kan het onderwijs maken? Bijvoorbeeld van investeren in bijvoorbeeld goede leerkrachten en de opleiding van leerkrachten. Vandaag verdient in Cambodja een leraar of een lerares $135 per maand. Iemand die in een sweatshop aan het werk is, verdient $160 per maand. En het verschil van die $25 per maand kan overleven of niet overleven zijn voor een gezin. En dan is de keuze eigenlijk snel gemaakt. En daarom is het net belangrijk om eerst en vooral alle kinderen naar school te laten gaan, om kwalitatief onderwijs te kunnen aanbieden. En niet alleen van bij het begin, want 96% van de kinderen start aan het basisonderwijs. Maar als ze 14, 15 jaar zijn, blijft er nog maar 30% over. En dat is eigenlijk een eerste stap die moet overwonnen worden. Ja. Zorgen dat de kinderen lang naar school blijven gaan, dat er een kwaliteitsvol onderwijs is, maar dat er ook geïnvesteerd wordt in een goede opleiding van leerkrachten, zodat leerkrachten kiezen om les te geven. En dan moet daar natuurlijk ook een deftig loon tegenover staan. Ja, en dat vraagt veel van een land. Als je dat zo vertelt, Nele, dan pak je ze toch allemaal in? Wel, ik verwacht niet dat daar grote problemen zullen zijn, maar het is wel belangrijk dat we het gezien hebben. Cambodja was ook een voorbeeld. Cambodja is ook een groeiland, dus daar, zoals ik daar straks al zei, daar is hoop, maar het is niet het allerarmste land in de wereld. En ik denk dat het ook belangrijk is binnen ontwikkelingssamenwerking om landen mee te helpen die op het punt staan om naar een middelinkomenland te gaan, om die daarin te helpen. En ik denk dat overal in de wereld het essentieel is om ervoor te zorgen dat kinderen een goede basisopleiding krijgen. Want dat betekent investeren in kracht van mensen, empowerment zoals we dat noemen. En van daaruit vertrekt heel veel. Word je daar stil van? Ja, dat is volledig duidelijk. Zeg, Hans, jullie zijn nu al enkele jaren actief op dat onderwijs. Kan je de vruchten al zien hangen? Ja, ik ben wel nogal hoopvol. Ja. Als we zien dat we een paar jaar geleden, toen wij begonnen met ons politiek werken rond onderwijs in België, dat er eigenlijk
heel weinig gesproken werd over onderwijs, bij politiek, bij de mensen die op het ministerie werkten. Dat we nu meer en meer merken dat mensen openstaan voor dat thema. Dat ook de vermindering in budgetten die we al een aantal jaren zagen, die er waren voor onderwijs en ontwikkelingssamenwerking, dat we nu zien dat er mensen zijn die proberen om dat om te buigen. Wij zijn redelijk hoopvol, we zijn er nog niet. Ik denk dat we de volgende 5 jaar nodig gaan hebben om echt wel die stap te zetten om de neergaande tendens die er toch wel is, om die terug omhoog om te buigen. Maar ik heb er vooralsnog goede hoop in. Maar het zal toch ook wel een stukje afhangen van de mensen die wij mee hadden om ons daarbij te helpen en om hun collega's in het parlement, maar ook de mensen in de regering te overtuigen van het belang van investeringen in onderwijs via ontwikkelingssamenwerking. En wat ga je nu concreet doen, Nele? Wel, concreet gaan we eerst kijken welke teksten dat we kunnen aanleveren. Open VLD heeft de minister van Ontwikkelingssamenwerking. Zoals ik al zei, staat in de beleidsbrief dat er extra aandacht zal gaan naar onderwijs. Dus we zullen kijken wat de mogelijkheden zijn op korte termijn. Maar extra aandacht, bedoel je dan extra geld? Ja, dan spreek ik over middelen. Ja. Hè. Je kan niet zeggen, we spreken over aandacht en verder de het is middelstroom niet laten gaan. Dus nee, dat moet. Maar natuurlijk is ook gezondheid belangrijk in de wereld. Economische handel is essentieel, omdat je ook ervoor moet zorgen dat de landen economisch gezien ook vooruit kunnen gaan. Maar het zal een en-en-en verhaal moeten zijn. Is het wikken en wegen van, kijk, we hebben dit budget voor ontwikkelingssamenwerking? Het is altijd wikken en wegen, ja. Het is altijd wikken en wegen. Maar helpt dit dan om het nog een beetje meer gewicht in die andere schaal te krijgen van het onderwijs dan bijvoorbeeld in Cambodja? Wel, wat bijvoorbeeld mij heel veel getroffen heeft, is we hebben bijvoorbeeld een gespreksgroep gehad met moeders. Moeders op het platteland, bij de allerarmste mensen zijn we geweest. En we zaten daar samen op de grond en gewoon een gesprek van moeder tot moeder. En wij vroegen aan hen van, vinden jullie belangrijk? En eigenlijk hebben ze dezelfde bezorgdheden die wij hebben hier. Hè? Dat een kind veilig naar school kan gaan, dat een kind extra talen kan leren, dat er een toekomst is, dat ze een goede job kunnen vinden. Dus dat is overal. En daarom denk ik net dat we het parlement moeten overtuigen om ook in te zetten op onderwijs. Ja. Ik verwacht daarin eigenlijk niet veel problemen. Oké. Ja. Dat is positief nieuws allemaal, Hans. Ja, daar kijken we naar uit. Zeker ook omdat, ik denk dat onderwijs... Ik zou zoiets hebben, eerst zien en dan geloven. Ja, en terecht, maar je zal het zien en geloven. Oké. Ja, sorry Hans, ik heb je onderbroken. Nee, maar dat zal het inderdaad zijn. We zullen moeten zien en het zal ook moeten volgehouden worden. Hè, want dat is ook, het heeft niet zo heel veel zin om één project of om eventjes iets te doen rond onderwijs. Nee. Dat is misschien ook een van de redenen waarom er soms wat weinig in geïnvesteerd wordt. Hè, doe een vaccinatiecampagne en alle kinderen zijn gevaccineerd. Je kan dat gewoon tonen en die zullen niet ziek worden. Onderwijs, het is geen meerstappenplan. Nee, onderwijs, je moet daar nu in investeren en dat ziet je binnen 10, 14, 15... 20 jaar zie je daar pas de vruchten van. En voor politici die kijken op 5 jaar, is dat soms heel moeilijk om te durven daarin te investeren. En wij zijn al vruchten gaan bezoeken, hè, want België heeft in de tijd veel geld geïnvesteerd in het bouwen van scholen. Wij zijn die scholen gaan bezoeken. Daar gaan honderden kinderen naar school. En eigenlijk is dat wel fijn om te zien dat het geld dat we in ontwikkelingssamenwerking steken, dat het ook effectief terechtkomt op het terrein. En als je ook ziet de fierheid waarmee zo'n directeur en zijn leerkrachtenkorps, maar ook al die leerlingen, het respect waarmee ze met alles omgaan, was zo fantastisch. Mensen vragen zich soms af van waar gaat geld naartoe? Hè? Waar gaat dat dan naartoe? Maar ik heb op het terrein kunnen vaststellen dat het geld wat rechtstreeks via ons land in Cambodja en het onderwijssysteem is ingepompt, dat zeer goed benut werd. Maar dan ook de samenwerkingen die er gebeuren, bijvoorbeeld via Plan International, Plan Cambodja, Plan België, die daar dan ook nog verder projecten uitrollen. Dat is denk ik een win-win situatie, waarvan wij de resultaten op het terrein hebben kunnen vaststellen, waarvan de vruchten geplukt werden. Ja. En zo moet je dat natuurlijk ook bekijken op de lange termijn. Oké. Ik wens jullie veel succes daarmee, alleszins. Dank u wel. En we gaan het horen. Hè. Binnen x aantal tijd kom je nog een keer terug om nog wat te evalueren van wat er nu allemaal van terecht is gekomen. Goed, dank jullie wel. Heel fijn dat jullie erbij waren. Dank u wel. Dank u wel, met veel plezier.